Ja, Eem zet de hengel op bezig. Goedemorgen. Van brood gaan eenden dood. Dus ik niet. De naam is leuk. Hallo. Goedemorgen. Wat heb je hier schitterend uitzicht. Zeker. Ja, mooi weer. Hè? Oh ja. Ja, onverwacht hè? Ja. Ik dacht dat het zou gaan regenen. Nee. Is dat van onderweg? Ja, Oh, ik dacht het wel. blijf je dan zitten of gaat je wegrennen? Nee. Nee. Oeh, Dat wordt moeilijk als hij moet rennen. Je kunt dat morgen op televisie. nou dat kan een paar weken duren. Vind je het goed? Ja, van mij gewoon. Ja? Oké. Maar Let op. Let op. Ja, ja, doe mij nou de scherm. Oh, Ga maar nee. zitten. Ga maar zitten. Goed zo. ja, dat is een diva of dat is het niet hè? Wat is er, een diva? Huh? Ja, dat is goed. Nee, Ja, nou, de man had de hengel bezig, maar dat is... Ja, moest Doe even maar lekker lopen rustig. snuffelen. even snuffelen, hè? dat Pieter. De Poes. Ja, er ruiken namelijk altijd hondjes aan. Ja, dat... Dat is goed. Maar ze had echt diva. Ja, zie je, diva, ja. Ja. Toch niet verneumd naar de vrouw of de vriendin? Nee, Of, Nou ja, de vrouw vind ik nog erger, maar dat is wel dat is goed. Hè? Ja, dat is goed. Nee, dat is goed. Helemaal zitten. Huh? Hé, maar waarom zit je niet te vissen, man? Hè? Geen tijd. Heel even terug weg. Hoe ging de zin Even koffie drinken en dan wat Ik druk. heb gevast. Vorige week. Al vorige week. Ja. Dagelijks een kopje koffie even komen drinken. Ja, Ah, de dit- koffie hier. En klaarmaken Want voor de 1 uur vakantie. is open. De kantine. Dus dan kunnen we één op de lamp schudden. Maar je zit hier kan hetzelfde dus. En waar gaat je erin op de lamp schudden? Hier binnen. Oh, hier binnen. Ja, koffie. Oh, koffie. Oh, kind ze koffie ook op de lamp schudden? Ja. Ah, oké. Henkje shut alles op de lamp. Ja. Henk. Koffie ook. Hé, maar dit is dus meer dan alleen maar een hengelsportvereniging. Als je zegt van als ik een uurtje over heb, dan ga ik even, Ja. even gezellig naar de... Even gezellig naar de vijver. Ja, ja. Ja, ja. Maar dat En als komt, het- dat als- komt hoofdzakelijk door die heren daar. Ja, daar zit het bestuur bij elkaar. Dan zit die bestuur, die moesten het volgen. Serieus? Ja, Die dat hebben is meer het. verstand. Daar is de voorzitter daar aan de tafel. Wie die om- Die echte. Het complete bestuur? Nee, niet compleet. Maar de voorzitter. Maar als we de voorzitter hebben... Voorzitter, Goeiedag. goeiedag. Mooi. En Wie was de naam? Mat. Matt. Dag heer. Goedemorgen. Mooi. Hey, goeie verhalen. Oh, dat zijn verhalen zat hier met die man. Of ze allemaal waar zijn, dat weet ik niet. Maar Ja, maar is dat, daar hebben ze een woord voor bedacht, hè? Visserslatijn, hè? dat is zo. Ja, dat klopt. Ja. Je hebt zoveel gevangen. Ja. Ja. En dan hebben ze het bunker van de Superman nog in de hand, weet je wel. In de halve makreel. Was het ja. Ja. Hé, maar een gezellige club, huur Ja, ik. zeker. Ja. Het is een fijn kliekje hier. Hè. Een fijn kliekje. Ja. Waar zien de vrouwen? Thuis, in Nee, het koken. de vrouwelijke leden. Oh, die hebben we niet veel, hè Peter? Een stuk of 17 geloof ik. 17 toch? Geloof ik. 17. Een stuk of 17 geloof ik. Van de 800, zeg Ja, maar. het kan een beetje fluctueren, maar volgens mij 17. Maar je zit ook in het bestuur? Ja. Oké, hoeveel leden heb je? We zetten tegen de 750 op. Nee. Ja. We zijn het vrouwenvesten aan het stimuleren. We hebben 10 747. kilo tong uitgezet. En je moet wachten. Er zijn nog geen vrijwilligers gekomen. Dus.
Zat bij jullie Oh, voor. wat geknipt? Nee, dat knipt niet eruit. Dat blijft eruit, dat heb je altijd gezegd. Nee, Ja, nee. als het eruit. Meer klassen zitten voor. Echt waar? Ja, zeker weten. Rudy! Oude knipkeboter. Ja. Ja, dan vroeger op de klas gezeten. Klasgenoot. Ja. Ik wist gar niet dat Rudy A op school gezeten heeft en de school ook heeft afgemaakt. Kijk. Hè? De Ja, beste dat is al lang geleden, ja. Lagere school. Beste- Petrus, hè? Petrus. Word je Ja. tegenonder de In Broensum. Nee, in Hoensbroek. In Hoensbroek. Ja. Oké. Ja. Want hij is van Broensum eigenlijk. Ja, dat zou kunnen, ja. Ja. Oké. Ja. En nou we dan toch even een oud klasgenoot zitten. Ja. Wie was hij dan? Als, Ja, dingen was altijd super. Een goede tijd. Ik denk er nog altijd met plezier aan terug. Oké. Aan die tijd. Ja. Daar hebben we nog wel eens vaker over, hè. Oude herinneringen ophalen van vroeger, hè. Oh, dat komt ook Hier aan nog wel komen eens je- tegen. Hier komen nog wel eens wel mensen die vroeger de dingen hebben gezeten, hè. De klas hebben gezeten, hè. Oké. Ja. Maar je zit dus vandaag niet aan het vissen. Ik ben niet aan het vissen, nee. Er zien er helemaal niet zoveel aan het vissen, of wel? Jawel, toch wel. Op een groepje met kinderen. Die komen daar, 2 kinderen van een zorgbureau. En die komen dan hier vissen en die begeleiden wij dan eventjes. Oh, wat leuk. Ja, dat gebeurt regelmatig per jaar. Zo. Want het is nu herfstvakantie. Ja. Is dat ook de reden waarom dan die kinderen komen? Of Is is er nou bezig vrij, ja. Oké. Ja. Maar, voorzitter, mag ik Maat zeggen? Ja, zeg maar, ja. Maat, kinderen van een zorgbureau. Ja, dat is ja, kinderen met problemen. En die komen dan een paar keer per jaar komen die vissen. En dan wij als vrijwilligers begeleiden die kinderen dan. Dat ze een visje kunnen vangen. Die hebben een dag van hun leven hier. Wat leuk. Ja, die amuseren zich goed. Ja. Dus heel kosteloos ook allemaal. Dus voor het goede doel. Leuk. En wie is die samenwerking tot stand gekomen? Hebben ze ook gevonden? Of? Ja, ik denk dat ze ons hebben gevonden, ja. En vroeger hadden we meer instellingen, zoals Zonnebloem, Talent, Mondriaan geloof ik ook nog eens een keer erbij of zoiets. En ja, ik vind dat leuk om te doen. Tenminste, we vinden dat allemaal leuk om te doen. Ja, dat is Ja. complimenten. Als we daar tijd voor hebben, doen we dat dan. Ja. Zeker. Ja. En Leuk. wie lang zit je hier als voorzitter? 12 jaar nog bijna, denk ik. Oké. Dus 12 jaar zit ik in het bestuur. Dus 12 jaar in het bestuur en ook 12 jaar voorzitter. Nou, dat zal een paar jaar minder zijn. Oké. Is een goede voorzitter? Top. Ja? Dan moet hij wel. Zoals die weg geweest. Dat hadden ze me weggestemd, hè. Ja. Ja, ken dat zo maar. Ja, de leden hebben de macht, hè. Dus de leden bepalen wie zeg maar, het bestuur. Dus het is echt een democratische club. Behoorlijk democratisch. Oké. Ja. We vragen overal toestemming voor. Ja. Want de club zijn de leden eigenlijk. Hè. En terecht. En terecht. Ja. Ja, zo is dat. Wat maakt van Matt nou een goede voorzitter? Dat hij weinig doet eigenlijk. Dat is met veel voorzitters. Ja. Die zijn er wel, die laten zich ook zien, maar dan heb je het ook gehad. Ja. Jan. Drinken voornamelijk koffie. Ook. Ja. Nee, we hebben niks te klagen met hem. We hebben een Hij doet goede zijn klik. best. Een goede klik Ja. onderling. Het gaat ook allemaal veel best waard. goed. Dat is misschien ook wel het voornaamste in het bestuur. Dat Ja, je dat is veel waard. een groepje hebt wat een klik heeft met elkaar. Het is geven en nemen. Je hoeft het niet altijd eens te zijn met elkaar, maar als je maar een goede klik hebt. Ja. Dus dingetjes worden snel uitgepraat. Ja, absoluut. Ja. We hebben, ik moet zeggen, afkloppen weinig problemen. En iedereen heeft zijn mening. En de meerderheid stemt daarvoor. Ja. Gaat goed. En als je een goed bestuur hebt, dan heb je ook goede vrijwilligers. Die willen wat voor je doen. Als de voorzitter wat voor jou doet, dan doen wij ook wat voor de Ja, dat is voorzitter. allemaal Zo wederzijds. werkt dat. Goed voorbeeld doet volgen. Zo is zeggen dat. Hey, en ruim 700 leden. Dan neem ik aan dat er ook elk jaar een ledenvergadering is. Ja. Ja. En hoe is dan de opkomst? Min. Min. Weinig. Ja. Het had Volgens meer mij de gemogen. laatste keer een stuk of 20 geloof ik, inclusief Ja. 7 man van eigen bestuur. Dus een Oh, vrouw- goeie keer. Ja. Ja, het had ook weer zijn goede punten, hè, want er zijn nog geen klachten. Ja. Dus dat doen we het goed, daar gaan we vanuit. En ik kan ze als bestuur zeggen van ja, we hebben het zo gedaan omdat we hebben geen reacties gehuurd. Dus dan gaan we ervan uit dat we het goed doen. Ja, daarvoor zijn de ledenvergaderingen.
En dat is dan de ledenvergadering. Is er ook een jaarlijkse feestdag of zo voor de Ja. leden? Proberen we wel. Ja, voor de vrijwilligers vrijwilligers. hoofdzakelijk. We hebben een stuk of 20, 30 vrijwilligers en dan gaan we een keer mee uit eten of we houden een barbecue of wat. Ja. Krijgen Je hebt een shirtjes, jaarlijkse clubdag. jassen, bodywarmers, wat hebben we allemaal gedaan voor onze vrijwilligers. Cadeaubonnetje nog. Cadeaubonnetjes met de kerst. En de vrijwilligers maken de vereniging, hè, want zonder vrijwilligers gaat niks. En wij had ooit de naam Haal Op bedacht. Dat is Voor de hengelsportvereniging in Gebroek. 1952 geweest, denk ik, dat het opgericht is door de mijnwerkers. En in samenwerking met de kerk, met de katholieke kerk. Oh, wacht eens even. Dus de Koempels hebben... Ja, het was eigenlijk opgezet, die vereniging, zeg maar, voor de mijnwerkers. In samenwerking met de katholieke kerk hebben ze voor de mijnwerkers eigenlijk dit gecreëerd.